We zijn hier op de grootste botenbeurs van Europa, Boot Düsseldorf. Superjachten, kleinere jachten, zeilboten in alle maten. Je kunt het allemaal bekijken en kopen. Eén conclusie is er alvast, de crisis is voorbij. Op Boot Düsseldorf kun je terecht voor alle soorten boten. Van kano's tot megajachten van enkele tientallen miljoenen euro's per stuk. Linzenjachts uit Maasbracht zit in het middensegment. En dit is een wereldpremière, al rondlopend zie je natuurlijk op meerdere plekken een wereldpremière. Kunst hier eigenlijk niet komen zonder dat ze weer een nieuw model kunst tonen. Nou, dat kan natuurlijk wel, maar we doen het liefst altijd wel minstens één grote première hier tonen. We hebben dit jaar 5 boten op onze hoofdstand en 2 jachten nog op de charterstand staan. En we hebben in totaal 5 premières bij ons van de 7 jachten. Dus dat is op zich wel zeer uniek. We hebben ons ganse modellenprogramma vernieuwd het afgelopen jaar. We hebben heel hard aan gewerkt en we hebben heel erg veel daarvan hier staan nu. Dus dat is voor het publiek is het bijna allemaal nieuw. En dit is dus de grootste dat je ooit gebouwd hebt, deze, hè? Ja, klopt. Dit is de Grand Sturdy 590 AC Wheelhouse. Een hele mond vol. En dit is bijna 18 meter lang en over de 5 meter breed, 5,13 meter om precies te zijn. En dat is de grootste. Er zit ook alles op en aan. Want je bent gespecialiseerd in, als ik het zo mag zeggen, de goede middenklasse, hè? Niet de megajachten. En toch houdt je het idee van, we moeten nog een stapje groter. Dus daar is vraag naar binnen uw klantenbestand. Ja, er is natuurlijk altijd vraag naar groter. Hè. Zo is er ook altijd vraag naar kleiner. Hè. Dat is natuurlijk een constante aanwezige vraag. Dit model hebben we eigenlijk ontwikkeld om de vraag te beantwoorden van de mensen die natuurlijk nu in de bovenkant zitten. En dit kunnen we weer aan. Nog, qua gebouwen en infrastructuur past dit nog bij ons. En we hebben dit model en het 1 maat kleiner, de 53 voet, gans goed geëngineerd, gans goed ontwikkeld, zodat we die ook in serie kunnen produceren. En dat maakt het voor ons een welkome aanwinst van het modellenprogramma. De betaalzeker gaat voor een boot van deze maat. We beginnen bij deze klasse bij zeg maar 1,5 miljoen exclusief BTW. En dat kan oplopen tot grote hoogtes. Deze boot is wel in een blitse kleur, heb ik bij jullie niet eerder gezien. Is dat de nieuwe trend bij Linzen? Nee, dat is niet de nieuwe trend. Er zijn natuurlijk keuzes en deze boot is verkocht. En de eigenaar heeft ervoor gekozen om in deze chique kleurencombinatie te kopen, zeg maar. En de beurs in zijn algemeenheid, wat ik al zag, je kunt hier niet wegblijven. Hier doet je echt business voor de rest van het jaar. Ja, soms sluiten we direct contracten, maar eigenlijk is dat de laatste paar jaren al niet meer zo. Maar we doen hier heel veel contacten liggen. Dus hier krijgen we echt prospects waar we een jaar, 2 jaar, soms 3 jaar met aan de gang kunnen. We hebben bijvoorbeeld het eerste weekend al 900 mensen op de stand gehad. Want we registreren iedereen. Dus dat is natuurlijk enorm in 1 weekend. Wie is het met de botenmarkt anno 2016? Ja, het is behoorlijk aangetrokken. Ik moet zeggen dat we weer echt wel goede signalen hebben dat het echt de goede kant op gaat nu. We hebben natuurlijk een paar jaar een beetje kwakkelende markt gehad. Dan ging het weer omhoog en dan viel het weer terug. En nu hebben we afgelopen jaar heel goed verkocht. We hebben 65 nieuwe en 55 gebroekte jachten verkocht in 2015. En dat soort met name in de start van het jaar. Dus we hebben door echt gezien dat het vanaf oktober, november trok het echt aan. We hebben een enorme eindspurt gehad. We waren allemaal erg toe aan de kerstvakantie. Ja. En we zien de trend wel doorzetten nu. Dat het dit jaar echt weer positief is. Dat is ook wel eens heel fijn. Dus je bent nu van maanden zit je eigenlijk vol in de portefeuille. Sterker nog, we leveren pas de eerstvolgende oud op de lien van de middenklasse, zeg maar, van de 41 voet. Dat is de eerstvolgende vrije levertijd, is pas over de zomer van 2017 neer. Dus we gaan weer, dat wordt alweer levertijd verkopen. Je moet me spooien. Inderdaad.
dit is een beurs waar ze een boot kan kopen, maar bij u is het eigenlijk niet de bedoeling om een boot te kopen. Nee, in hal 13 is de hal van de vakanties eigenlijk en van de charter. En Linse Boating Holidays verschartert op dit moment ongeveer 80 linsens Europa-wijd. Ja. Ja, Dus als ik geen boot kan kopen, dan kan ik bij dich van een week gaan huren. Dan. absoluut. Dat is, Dat is de Is insteek. er nog een ander publiek? Het ligt eraan. We hebben beide soorten. Dus mensen die een keer willen proberen en uiteindelijk gaan kopen. Maar we hebben ook echt mensen die puur voor de vakantie. Of die denken, misschien koop ik ooit eens een, maar ik ga eerst eens een week proberen. Ja, exact. Dat is eigenlijk de bedoeling, hè?